de mooiste straat van Utrecht. Ik woon er tegenover. Zandpad. Wie zou hier niet willen wonen? Altijd kerst, lijkt het wel. Overal lampjes, dagelijks vlees. Maar dan geen familie. Althans, dat mag je toch hopen. Je zou je zus of dochter moeten kopen hier. De hele wereld wordt opgediend, uitgekleed, afgewerkt, bloot, tot aan beide kanten van het raam. Het is hier één groot komen en gaan de dagen door. Geen slaap, geen bijslaap zelfs, enkel dromen. Dat je jezelf weet te vergeten voor dat ene moment. Goddelijk of goddeloos, wezenlijk of wezenloos, maar broos tot het bot, dat het lot zich zo in centen manifesteren moet. Je zwaait, je zou willen naaien, maar je weet niet hoe dat te realiseren en wat dat dan kost. Dank u wel. Mensen die hier vaak komen, die weten dat. Het volgende gedicht is eigenlijk bijna vergelijkbaar. Het is ook één grote uitstalgebied. Koninginnedag. Edward Munch op Koninginnedag. Terwijl de camera's de koninklijke familie gevangen namen bij de kust, hield ik rust op een brug. Aanschouwde een mengelmoes van leeg verlangen met oranje omhangen langs de straatkanten te koop gesteld. En ik voelde, heel de wereld leek te schreeuwen. Een langgerekte schreeuw van eeuwen her over de uitgestalde resten van al geleefde levens die zich voornamelijk leken te hebben gevuld met plastic. Tonnen plastic in alle soorten en maten. Met de echo van de schreeuw nog vers in mijn oor worstelde ik mij een weg door hopen bakjes, flesjes en verpakkingsmateriaal om net op tijd thuis op tv te kunnen zien hoe de tram, de koninklijke, schokkend in blokjes tot stilstand kwam. Geen signaal verscheen er in beeld. Geen signaal, maar hoe de regie ook wisselde van standpunt, de tram kwam steeds weer tot stilstand. En in de avond liepen er tranen over de wangen van hare koninklijke hoogheid prinses Maxima der Nederlanden. Heraldieke druppels, fotogeniek, tot troost voor hen die getroffen werden door dit signaal van iets onnoembaar groots.